Hallo. Hier ga jij nog. Hallo allemaal. Hallo. Het is even geleden dat we een video hebben gemaakt. Maar we zijn er weer. Yay, awesome. Yes. En waarom is het even geleden, Erik? We hebben onze IDC gedaan. Yes. En daarvoor zijn we best veel bezig geweest. Ja, hebben we heel veel gestudeerd en heel veel in de klas gezeten. Heel veel in het zwembad en in de oceaan geoefend. Maar het was wel met een goede reden. Ja, want we hebben het gehaald. We zijn instructeurs. Woehoe! Awesome! Zo, dat mag gevierd worden. Yes, dus we zijn naar Bali geweest samen en we hebben wat vrijwilligerswerk gedaan op Lembongan met de hondjes. Woehoe, honden gered. Go, baby. Yes. En de vraag die we heel veel krijgen is, what's next? Dus waar gaan we nu mee aan de slag? Nou, voor de lange termijn is dat een vraag waar we mee bezig zijn, maar nog geen antwoord op hebben. Nee. Maar op de korte termijn willen we vooral nog heel veel ervaring opdoen hier op Bali en op Lembongan. En dat doen we met heel veel bekenden en vrienden en familie die op bezoek komen. En dat is natuurlijk super leuk om het met hun al meteen te delen en met hun ook onze eerste certificeringen te doen. Super cool. Thanks guys. Mega leuk. Waar zijn we op aan het wachten? Mijn papa en mama. Oeh, denk je dat ze er bijna zijn? Ik denk het wel. Je neemt het aan te kijken. Ja, bij elke auto zeg jij? Misschien zijn ze er wel. Nou, we krijgen ook heel vaak de vraag, wat missen jullie nu het meeste aan Nederland?
En dat antwoord is eigenlijk heel makkelijk. We missen niet zoveel behalve al onze vrienden en familie. En de belangrijke momenten die we daarmee ook missen. Zoals bijvoorbeeld de verjaardag van ons lieve nichtje Saar, wat nu bijna voor de deur staat. Yes. En daarom gaan we in deze video daar even speciaal aandacht aan besteden. Want lieve Saar, ik hoop dat je dit mag kijken samen met papa en mama's rondom je verjaardag. En wij zijn niet op je verjaardag, maar we missen je wel heel erg en we denken ook aan je. Dus heel hartelijk gefeliciteerd. Hiep, hiep, hoera! Alweer 5 jaar. Super grote meid. We hopen dat je heel veel cadeautjes krijgt en dat je lekker taart mag eten. En dat je lekker met je vriendinnetjes kunt spelen. En wij denken vanuit Bali aan je. Dikke kus van ons. Doei!